Met de verhuizing naar dit pand is het filmhuis De Lumière waarschijnlijk het chicste filmhuis, niet alleen van Limburg, maar van heel Nederland. Het hele weekend is er de feestelijke opening en vanavond is dat met filmactrice Hadewig Minnes. De openingsfilm in de Nieuwe Lumière was Toni Erdmann, een succesvolle Duitse film met een bijrol voor Hadewig Minnes. Bij deze officieel geopend. Dit was al bijna een half jaar geleden volgens mij dat we het over dezelfde film hadden, maar toen bij de première in Cannes. Ja. En nu hier bij de opening van Lumière. Toen was de verwachting dat hij echt, misschien wel de Gouden Palm zou winnen. Ja, zeker wel. Ja. Hij had de hoogste score aan punten in de filmgeschiedenis ooit. Ja. Dus ja, dan heb je wel wat verwachtingen. Maar ja, dan zie ik maar weer, het is ook allemaal betrekkelijk. Maar goed, als in een jury ook Vanessa Paradis zit, die volgens mij niet heel veel met film te maken heeft, dan... Franse zangeres. Een Franse zangeres, dan... Ja, god, het maakt ook niet zo heel veel uit. Het gaat erom dat de film is zo goed ontvangen, mensen vinden hem zo geweldig. En daar gaat het om, toch? En de critici ook. Het heeft de filmcritici-prijs gewonnen, dus dat is natuurlijk wel te gek. Ja. Heeft het jou daarna nog weer nieuwe dingen gebracht? Nou, een Duitse agent bijvoorbeeld. Dus dat is natuurlijk niet niks. Tenminste, vind ik. Ja, zeker. En, zeker. Dus ik zal ook meer in Duitsland gaan werken. En dat vind ik wel geweldig. Ja. En je hebt volgens mij van de zomer ook nog in Hongarije gedaan. Ja, heel lang in Budapest. Ja. En dan 5 dagen filmen, 2 dagen thuis, 5 dagen filmen. En dan de kinderen ook daar. Ja. En ja, dat was echt een geweldig avontuur. Ja. En wanneer komt die film dan uit? Dat is een serie en die komt, ik denk in februari komt die uit. Okay. Ja. En de Lumière hier, wat vind je daarvan? Ja, ik vind het echt zo'n ongelooflijk prachtig gebouw. En wat ik heel tof vind is dat ze, dat kun je misschien even filmen ook, dat ze dus filmlicht hebben gebruikt. Dus die lichten die daar hangen, dat zijn echt lichten die ook voor de belichting worden gebruikt. En die lichten daar, dus dat is natuurlijk ontzettend leuk dat ze dat allemaal gecombineerd hebben. Nou, je ziet nog oude materialen van toen, waar ik heel erg van hou, dat industriële. En dat je nog de ruige stenen en dat je die ruigte nog heel erg voelt. En dat in combinatie, ik vind het heel mooi, want het is wel industrieel, maar wel gezellig en warm, snap je? Want soms dan kunnen dingen te kil zijn of dan denk je, oh, het is te druk of zo. Maar ik vind dat het precies in harmonie is, dus dat vind ik wel geweldig, ja. In ieder geval is het iets waar Maastricht zich niet voor hoeft te schamen. Huh? Zeker niet. Nee, zeker niet. Ik denk dat de Lumière nog beter gaat lopen, want het liep altijd al heel goed natuurlijk. Ja. En het is een prachtige plek. Ik vind het ook leuk dat het bassin hier, dat er steeds meer leven in komt. En ik ben wel heel trots. Toch een beetje Maastricht. Toch een beetje Maastrichts. Helemaal Maastrichts. Die zit zij de vogel af, jong. Volgens mij is dat de nieuwe manier van naar de film gaan. Van, je gaat naar een mooie film, maar je gaat ook van tevoren wat drinken of misschien zelfs wat eten of daarna nog wat borrelen. Het is een avond uit, niet meer alleen de film. Ik zou zelfs zeggen een totaalbeleving. Ja, zoals dat heet tegenwoordig. Ja, zoals dat tegenwoordig heet. Het is wel belangrijk. Wij hebben als filmtheater, als filmhuis, hebben we heel lang geworsteld met het feit dat we niet verder konden doorgroeien op die plek. En we hebben toch echt vastgesteld dat op andere plekken in Nederland dat die combinatie tussen restaurant, café en film, dat het heel erg goed werkte. En voor ons is dat ook een noodzaak geworden om overeind te blijven, zeg maar. Dus het is niet alleen maar omdat we dit leuk vinden, maar we hebben het ook nodig. Want anders is het niet op te brengen, is de begroting niet rond te krijgen met alleen maar filmvertoning? Wij doen veel meer dan alleen maar films vertonen. Hè. Wij ontvangen 5000 scholieren per jaar, wij organiseren kleine festivals, specials. En dat zorgt voor de meerwaarde van een filmhuis. En dat is best wel arbeidsintensief. We vinden het heel belangrijk om dat te blijven doen. We bestaan deze week 40 jaar en dat is ook iets wat in de traditie van het filmhuis past. En dat is waar we op willen blijven inzetten, ook op deze plek. Dus we zijn nu wel in een groter jasje, maar dat wil niet zeggen dat we hier gaan inzetten op heel veel meer bezoekers. Die zullen misschien vanzelf wel komen. Maar deze locatie geeft ons veel meer de mogelijkheid om interessantere programma's te maken, meer speciale programmering, meer festivals, dat soort zaken. En dan is zo'n restaurant erbij een tweede verdienmodel in feite. Zo zou je het kunnen noemen, ja.